Ze rollen echt over mijn wangen gewoon. Goedemorgen, het is zaterdagochtend en we hebben lekker uitgeslapen. We beginnen de dag gewoon heerlijk rustig, pyjamaochtend, heerlijk. Even opstarten met theetje en mijn naam. Zelfs nieuwe chillplek om tv te kijken. En ik heb mijn ontbijt al op. Jullie hebben goed gedaan, hè? Ik ben ondertussen gedoucht, aangekleed, opgemaakt. Ik ga nu even lunchen. Ik heb noedels voor lunch gemaakt. En Sarah is zich nu aan het aankleden en dan gaan we zo even een nieuwe kleuterraadsel opnemen. Dus ik ben heel benieuwd. De vorige, die staat online. Deze, die we op gaan nemen, die staat ook online. Die is afgelopen woensdag online gekomen. Maar de eerste, tot nu toe, heeft niemand hem geraden. En wel heel grappig. Ik heb wel echt buiten YouTube in, zowel in real life als via Instagram, echt wel vragen gekregen. En kan je het verklappen? En weet je het? We gaan het niet verklappen. Reageer gewoon eronder, kijk of je het goed hebt en in de volgende aflevering wordt altijd het antwoord gegeven. Maar we krijgen er echt heel erg veel leuke reacties op, dus dat is echt super. En we vinden het ook echt heel erg leuk om te doen. Dus zo nemen we aflevering 2 op en als je dit ziet, de volgende woensdag komt dus aflevering 3. Ben je er klaar voor zo? Ja. Ja? Gaan we het doen? Ja. De video staat erop en dit is zo schattig. Het lijkt echt een chaos, maar Sarah die is ook bezig met opruimen en uitzoeken. Dus die heeft de kist al een heel stuk leeg gegooid. En daar ook nog, of daar zit nog wat in. En daar gaat ze zo mee verder. Maar we gaan maandag het laatste stukje van de tuin in orde maken. En dan moet ik plantjes halen. En die moet ik maandagochtend hebben. Ja, dus we gaan nu even naar de plantenhal. Even nog het laatste plantjes halen. En dan gaan we zo hier verder. Ben je me aan het bellen? Nee, nee, nee. Hallo? Nee, hallo? Nee, hallo? Daar is hallo? De telefoon. Daar. Oh. Hallo? Hallo. Hé, hey, bel jij omdat je meegaat naar de plantjes? Nee, toch niet. Oh. Maar daar moeten we wel snel naartoe nu. Ik kom je over 5 minuten ophalen. Zorg je dat je klaar bent? Nee. Nee? Ik ga niet, nee. Oh. Ik blijf thuis bij mijn kinderen. Oh jeetje, zijn ze ziek? Ja. Ze hebben echt coole dingen. Deze vinden we heel leuk en die vinden we heel leuk. Deze. Alleen ja, ik weet niet welke nu op dit moment mee zou moeten. Ze hebben echt toffe dingen staan. Ja. Deze is er nog. Ja, die is ook echt heel cool. Deze ook echt heel stoer. Ja, ik zou niet weten waar we het moeten zetten. Mama, je bent gewoon naar potten aan het kijken. Ja, ik ben gewoon naar potten aan het kijken. Ik word oud. Kijk dit dan. In de tuin. Kom er eens naast staan. Laten we even zien hoe groot die is. Dat is echt tof. Kijk, gigantisch. Het is wel tof om dat in je tuin te hebben of zo. Het zijn wel cool, hè? Ja, kijk. Zo ben ik bij. Oh ja, zo is die iets kleiner, maar ben jij groter. Misschien leuk vinden, mama. Welke zou ik leuk vinden volgens jou? Voorzichtig, daar kan je niet meer remmen. Die. Dat wordt er zo een. Ja, net dit is een deze. Pink delight. Ja, nee, dat zijn weer rozen. Ja, maar kijk. Hier, op plaatjes die heel anders dan deze. Maar ik zie dat bloempje er wel tussen. Ja, oh, deze wacht. Is die anders zit erachter. Stom. Maar kijk, deze is toch ook leuk. Moet ik wel even kijken of het winterhard is. Want anders hebben we er niet zoveel aan. Nee, dat is van die witte. Ja, maar we hadden plantjes die het allemaal niet gered hebben. Ook oh, ik vind het vind ik ook wel een schatje, maar het is vaak niet winterhard. En dit krijg je dus als Sarah en ik bloemetjes gaan kopen. Alles is paars en roze. Moet je dan nog iets meer roze hebben? We hebben de plantjes allemaal veilig thuis gekregen. En deze hele mooie hebben we voor binnen gekocht. Die vind ik al heel leuk staan. Dus daar ben ik blij mee en Sarah ook. En we gaan nu heel even snel de supermarkt nog even een paar laatste dingetjes halen voor het weekend. En daarna gaan we er niet meer uit. Het is nu echt lekker zonnig. Het stormt wel. Maar vanochtend was het zo harde regen de tijd. Dus ik ben hier wel echt heel gelukkig mee nu.
ga even snel met de auto, anders redden we het niet. Ik heb Sarah daar in de gordel. Maar ik heb hier mijn kleinkind voorin. Oké, moet ik echt gewoon met mijn buik gaan lopen? Met je buik gaan lopen? Ja, ik ben dit. Maar wat ga je doen? Oh zo. Ja, dat kan ook. Dit hoort hier echt niet. Nee, daar kan je niet tegen, hè? Zullen we die dan... Oh. Dat is niet. Het is echt of hier werkt. Ja, daarvoor. Ja, ja, daar hoort hij. Ja, we gaan even kijken voor een sapje met je verjaardag. Er wordt niet heel veel gedronken, maar kijk Sarah. Deze is wel lekker. Deze appartie is wel heel lekker. Nee. Kan je dit alleen voorlezen voor mij? Mango en... Goed zo. Pak hem maar in. Pak hem maar. Nee, doe maar in de kar. Dat is niet voor jou, dus jij hoeft het niet lekker te vinden. Maar misschien vind je het wel heel lekker. Oké, okay, die? Waarom ja? Hebben we niet deze? Nee, ik heb er nog één gezien die ik wil. En deze. Ah, dat is wel lekker. Lief. Ja. Maar dit doen we met je verjaardag dat we het kunnen schenken. Dit is dubbel fris. Dat vindt hij wel heel veel kinderen lekker. Ja, maar schat, ik heb voor kinderen allemaal pakjes. Dus en dat heb ik al gehaald, want ik neem elke keer als ik boodschap aan doen ben al wat mee voor jouw verjaardag. We zijn thuis en het is zaterdag, dus de pangstukkraam stond er. Hier, ga even zitten. En ik heb zoiets lekkers gehaald voor vanavond. Ik vond het, hoop ik. Prostoetjes. Ik ging even filmen hoe je aan het opruimen bent. Maar je zit elke keer aan het hoekje te zingen. Hier heb ik zo mijn spulletjes gelegd wat weg wil. Dit hoort ook bij weg en dit is allemaal van te uitzoeken. Het is nog steeds een grote troep, kleine dame. En ik ga ondertussen koken en de vaatwas leggen. Hoep, dat was ik hier. Vaatwassen doe ik het liefst als ik het druk heb om wat koken. Want op een gegeven moment, als ik klaar ben met snijden en alles zit in de pan en ik hoef alleen te roeren, ja, dan sta je toch maar zo. Dus... Ja, lekkere kapucijnschotel, hè. Maar ik zou er ook heel blij mee. En nu ga ik proberen of ik de uien kan snijden en het overleef vandaag. Echt, wanneer was het gisteren of eergisteren had ik een ui. Ik moest zo verschrikkelijk huilen erbij. Dat was echt niet normaal. Weet je, en die dagen denk ik echt zo, was Marco de maand, want dan roep ik hem altijd of die arsje. Nou, dit gaat echt erg worden. Ik voel hem nu al en ik ben echt alleen schilder aan het afvallen. Ik snap niet waarom sommige mensen er zo verschrikkelijk veel last van hebben en anderen echt totaal niet. Echt, kijk dan. Nee, nu zie je het wel echt goed. En dit is echt het begin. Hoe gaat het mij uitlukken deze uit te snijden? Oh, kijk het. Ze rollen echt over mijn wangen gewoon. Even als spiegel gebruiken. Echt al die mascara die. En dat zie je niet eens weer. Er zit allemaal mascara aan. Soms pak de camera dingen niet op die het echt wel heel erg ziet. Zo. Weet je normaal al voel ik het echt branden? Ik merk het zelfs aan gewoon helemaal luchtwegen. En mijn stem zelfs. Echt top. We hebben gegeten en ik ben nu heel benieuwd. We gaan de brosteltjes proberen. Ik heb deze echt nog nooit op. Ik ken deze helemaal niet eens. En toen zag ik het staan. Oh, een papiertje. Gaan we eens kijken of dit lekker het zou moeten kraken. Ja, ik snap wel wat er bedoeld wordt. Vind je het lekker? Nee, Lucenia. Jawel. Zo, wat denk je? Ik doe gelijk het half toe. Je denkt er binnen. Ja, dit is wel lekker. Sarah ligt lekker op bed, dus ik heb een computer en ik ga de video van vanmiddag even editen en gelijk online zetten. Dan staat die er in ieder geval op tijd op, want die moet eerder online natuurlijk dan deze vlog. Healthy snack voor tijdens het editen.
ben er klaar mee voor vandaag, dus ik ga lekker mijn bedje in. Bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren en een duimpje achter te laten natuurlijk. En dan zie ik je morgen. Doei doei!